De kritiek op de plannen voor een nieuw klooster op Schiermonnikoog had de Moensen daar bot rekken. Liek als de twartspjaltiet dat mij en mijbracht onder de eilandbewoners. Dat toch blikken uit een documentaire van het KRO-televisieprogramma Kruispunt. Ze hadden Moensen een skoft volgen in haar ziektocht naar een nij onderkomen op het eiland. Ja, dan krijg je dus naderhand te horen dat er een behoorlijk stuk verdeeldheid ontstaan is onder de eilanders. En, dat was ook het moment dat we zeiden van ja, maar dit kan echt niet. Nee, dat willen we. Ik heb er ook persoonlijk onder geleden dat die verdeeldheid, dat had ik echt niet verwacht. En niemand had dit verwacht, hoor? Niemand. Nee, echt niet. Het kwam als een donderslag, voor mij althans persoonlijk, bij een donderslag bij heldere hemel, ja, toen dat zo losbarstte. Het raakte mij best hoor, die verdeeldheid, ja. Verdeeldheid, waarom? Verdeeldheid, ja, echt verdeeldheid. Ja, dus tussen mensen die echt tegen zijn en aan de andere kant die zegt van ja jongens, die gun die monniken dat plekje. Dat is goed. De uitsturing hoe de Moensen is maandag op NPO 2 om 10:15.